Ja, toch? Snapte. Ja, snapte. Hij is nog op, Paul! Hier aan Lola, zie je dat? Ja, oh ja. Tegen mij aan. Ja, zie je niet goed. Nee.
Vamos. Zo kan ik ook een show volgen. Ja. Alles voor Dalia. Ja, vet hè? Mooi. Zie je dat? Ja. Een stuk beter als die van ons. Dat is helemaal. Kijk dan. Ik vind het helemaal mooi. Een mooi dingetje. Hier wil ik Ja, ook. mooi. Ja hè? Is wel leuk. Ik zeg kopen. Ja.